de start is gevallen. Paarden zijn onderweg en Drouwekeur kan dus echt wel beginnen. Die weddenschap hebben we ruim verloren, want Drouwekeur neemt de leiding. Drouwekeur leidt, aan de buitenkant komt Baladin Williams. Galoppade daar van nummer 4 galop. Hele langzame start van Cocktail de Buvets, die ligt laatste. En zo gaan de paarden de eerste bocht door. Leiding in handen van Drouwekeur. Tweede plek aan de relingzijde is voor Apache Jerloka, die daar precies achter gestart was. Derde aan de buitenkant Baladin Williams. Vierde aan de relingzijde ligt André Bakker met Almeric Duclos. Daarnaast in het tweede spoor ligt Born to Run. Daarachter volgt Birdie de Noailly, dan As Magique. Daarachter aan de buitenkant, dat is Birdie. Nee, dat is Rick Wester met Drogedo. En daarachter dan voorlopig als laatste Cocktail de Buvets. Opening 15-4. Komt wat druk aan de buitenzijde. En we gaan daar druk krijgen van Baladin Williams bij Drouwekeur. Maar die versnelt gewoon weer en pakt weer een lengte. Drouwekeur, daarachter aan de relingzijde Apache Jerloka. Die krijgt een hele fijne koers zo. Dat geldt niet voor Baladin Williams, die kan er ook niet tussen, want daarachter aan de relingzijde ligt Almeric Duclos. En daarachter aan de buitenzijde volgt dan Born to Run, die er ook mooi in ligt. En zo komen de paarden de rechte lijn voor de tribune weer in. Paarden in de rechte lijn voor de tribune, Drouwekeur leidt nog altijd, komt de tweede tussentijd op de klokken. En die luidt 17-2. De eerste kilometer gaat maar 16-3. En het is Ebbingen die makkelijk leidt. Ebbingen leidt met Drouwekeur. Daarachter op de tweede plaats aan de relingzijde volgt Apache Jerloka. Derde aan de buitenkant Baladin Williams. Vierde aan de relingzijde Almeric Duclos. Vijfde aan de buitenkant is dan Born to Run. Zesde ook aan de buitenzijde is Birdie de Noailly. Zevende aan de relingzijde As Magique. Achtste in het tweede spoor. Daarnaast ligt Wester met Drogeda. En Driedek gaat nu aan de buitenkant naar voren. Cocktail de Buvets. Cocktail de Buvets opent de aanval. Doet hij vanuit de staart van het veld. Inmiddels is hij in het middenveld aangekomen. En er begint wat paarden te passeren. Hij is nu halverwege het peloton. En de koploper die heeft al lang gezien dat hij eraan komt. Dat is Ebbingen met Drouwekeur. Maar die zit nog altijd met de handen vol. Drouwekeur in het derde spoor duikt daarnaast nu op Cocktail de Buvets. En de tussentijd was ook maar 19-5. Gaan de laatste bocht nu in. Drouwekeur leidt, tweede aan de relingzijde Apache Jerloka, derde in het buitenste spoor is dan Baladin Williams, helemaal aan de buitenzijde ligt dan Cocktail de Buvets en die gaat niet helemaal doorzetten op dit moment. Dus ze zijn halverwege de Tjarda bocht, komen de laatste rechte lijn in en Drouwekeur doet dat als eerste. Drouwekeur heeft een ruime lengte voorsprong, daarachter Apache Jerloka die heel mooi is aangehaakt de hele koers en dat doet hij ook in de slotmeters. Derde plek voorlopig nog voor Baladin Williams aan de buitenzijde komt van alles opzetten, maar helemaal alleen is het Drouwekeur en dit is wel degelijk zijn zevende overwinning. Tweede wordt Apache Jerloka. Derde heel sterk gelopen. Alles buiten om. Ja, fixen met Baladin Williams. Die is er heel blij mee. En wordt gefeliciteerd door de man die vierde is. André Bakker met Almeric Duclos. Laatste tussentijd. 12.